Hey, zeg eens eerlijk, hoe vaak na de training heb je deze er nog bij gehad? Ik hoop natuurlijk dat je kan zeggen elke dag, maar ik kan me ook voorstellen dat het er een beetje bij insluipt. Dus een video zodat je ook lekker mee kan trainen. Je hebt nodig een flesje water, ongeveer tot de helft gevuld, mag ook iets meer als je wat zwaardere oefeningen wil doen. En het slangetje. Slangetje van ongeveer 35 centimeter lang en met een millimeter doorsnee van 9 tot 11 millimeter. Je hangt de kant met het bandje in het water. Zorg dat die het wateroppervlak raakt op ongeveer 3 centimeter. Voor mannen mag het ook op ongeveer 4 centimeter. Wat belangrijk is, is dat de wangen los zijn en dat je een goede houding hebt. Dus ga niet naar het flesje kijken, maar hou je hoofd mooi rechtop. En je blaast uit op een hoe. Je kan even meedoen als je zin hebt. Of je ademhaalt door je neus of door je mond, dat is allebei prima. Door je mond kun je vaak wat sneller ademhalen. Door je neus heeft weer het voordeel van de verwarmde lucht en gefilterde lucht. Waren de wangen nog steeds los? Als dat niet lukt, kun je ze een beetje opbollen, opblazen voordat je begint. En anders iets minder druk. Dus dat betekent dat je de slang iets minder diep in het water houdt. Lax Vox zorgt voor bovendruk op de stembanden. We hebben altijd onderdruk vanuit de longen tegen de stembanden aan. En hiermee creëer je bovendruk. Dus stuur je wat lucht terug bovenop de stembanden. Hierdoor krijg je een heel regelmatig trillingspatroon in de stembanden. En door het bubbelen krijgen de stembanden steeds een soort puls van bovenaf. En dat noemen we ook wel stembandmassage. In de training heb ik verteld over een gellaagje wat om de stembanden zit. En dat herstelt zich gedurende de nacht. Als je dat stemherstel wat wilt versnellen, kun je dus gaan bubbelen. Dus voor het slapen gaan is het altijd een goed idee. Maar het kan ook heel goed als warming up of cooling down. Of even, nou, als je een zware dag hebt voor je stem, dan neem je hem gewoon mee naar je werk bijvoorbeeld. We gaan verder. Tonen terecht. Dat betekent dat er meer onderdruk onder de stembanden zit vanuit de longen en dan willen we ook graag wat meer bovendruk om die balans een beetje gelijk te houden. Dat betekent dat een lagere toon is de slang lager, dieper in het water. Dus laat hem iets zakken. Wat belangrijk is, is dat je nog steeds die wangen goed los kan houden. Als dat niet lukt, dan ga je een stapje terug. Is hoe je de stand van je mond houdt. Ik zie vaak bij mensen die een blaasinstrument spelen of gespeeld hebben dat ze het heel moeilijk vinden om in de oe-stand de mond te houden. Terwijl dat wel zorgt voor ontspanning hier. Ja, als je hem zo hebt, dan heb je gelijk wat spanning op en kun je die wangen minder goed loshouden. We gaan ook nog even de hoogte in. Je mag de slang weer op ongeveer 3 centimeter houden. Dus het bandje in het water. Losse wangen. Mooi, we zakken nog eventjes. We gaan voor zo min mogelijk bubbels, dat geeft namelijk de meeste ontspanning. Als je het verschil lastig vindt om te voelen, dan kun je even heel veel bubbels blazen en dan weer terug naar minder bubbels. Steeds even stoppen tussendoor, dat vergroot eigenlijk dat masserende effect. Ja.
mooi. Misschien voel je ook een beetje dat je beweging hebt in je buik. Dat de lage ademhaling gelijk geactiveerd wordt. En dat gebeurt meestal met Lax Fox. Dus het is voor meerdere doeleinden heel geschikt. We gaan nog even echt de hoogte in. Hogere tonen betekent minder onderdruk. Dus je hebt minder bovendruk nodig. Hogere tonen, slang wat hoger in de fles. Dus je tilt eigenlijk het bandje even boven het water uit. Zitten we en als het goed is gaat het zonder moeite. Zonder dat je hier heel erg het gevoel hebt dat je dat de spieren aan het knijpen zijn. Dit is Lax Fox, dus je kan lekker aan de slag. Neem het mee, gebruik het liever vaak kort dan heel lang achter elkaar. Dat heeft gewoon veel meer effect. Dus we zijn nu al een tijdje aan het bubbelen, maar 1 minuut is eigenlijk genoeg. Maar probeer het wel vaak te herhalen. Gezonde stem. Het zalfje voor de stem. Succes!